De eerste ietske bewenners evacueren van Mother Earth naar nog better as the moon, area 9021. Daar hebben wij nieuwe bungalows gevonden. En met deze bungalows hebben wij close, heel close, geerwerk. Om te komen werden wij nou steen. Om dat te werken, naar uw dream, naar mijn dream, naar dit moment. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing. Kom maar, eruit. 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 Zou het willen, hè? All I long for, all I want, and adore. In other words, Hé, een grutakse! in other words, I love you. Fill my heart with song, let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Willkommen. Bienvenue. Welkom. Mijn naam is Nienke. Und ich bin Jan. Het is heel goed dat jullie hier binnen. Jo ben een van de eerste passagiers van BIS Camion 23. Seit jaren ben wij de motoren alle aan het warmstomen. Und wir sind sehr verrückt, um jou mit zu nehmen auf deine neue Welt. Wij zullen je begeleiden bij deze reis en zullen er zorg voor dragen dat je ons niet ontbreken zult op jouw reis. Und verbleiben auf deine neue Welt. Bleib in unserer Bild und wenn ihr die Frage bin, sind wir da. Kommen Sie mit? Ga je ook nog vlukke reis gewoon nog daar? Schön, schön, schön. Boarding pass en paspoort bij jou? Sehr schön. An goede voorraad is het halve werk. Leuk Jan, daar kunnen je hier inchecken. Nimmst du het hoor? Integratietraject. De bagage mag geboren. Alsjeblieft. Schön, schön. En nou rap je nou terug naar de douane. We hebben nog maar een paar minuten op te boorden. Maar we hebben alles tijd, ja? Nou, we hebben nog maar een paar minuten. Oh, kijk. Zit. Hallo. Rothond. Welkom. Zullen we jouw tasje daar zetten, voor wat? Tegentank. Ik zal de tas even voor jou scannen. Even voor jou scannen. Van een wiels moet je het rode pad in stappen. Je
je tas is helemaal goedkeurd. Nu moet je terugrennen naar mijn collega Isabel, die een paar vragen moet je terugnemen zal. Tegen dank voor je mooi werk en een goede reis daar wezen. Kak, waar is het kabeltje? Ah, ja. Kun je even opnieuw binnenkomen, alsjeblieft? Nu, alsjeblieft. Ik zeg dat als je weer binnen mag komen, als ik klaar ben. Ja! Waarom lukt niks vandaag? Nou, van harte welkom. Ik ga je een paar vragen stellen. U mag er antwoord op geven. Is het zover duidelijk? Mooi. Heet er voordat wij beginnen nog iets op te biechten? Echt helemaal niks? Oké, dan gaan we beginnen. Vraag 1. Communiceert u voornamelijk verbaal of non-verbaal? Heeft u een moment? Seske! Koffie! Kom eraan! En geen melk! Goed, vraag 2. Wat is je opleidingsniveau? Wat ik wilde eisen, tot daar als nu iets anders zou zeggen. Goed, vraag 3. Scheidt u uw ontlasting? Biecht! Biecht! Bah. Maar oké, dat voer ik in. Met side note. Jouw koffie? Joe. Hoe gaat het je? Nou, ik zit eigenlijk midden in een gesprek. Nee! Sorry! Kom kijken! Kom op! Nee, kijk zuster! Nee! Goed. Vraag 4. Wat zijn uw intenties op de nieuwe wereld? Dan vul ik het blanco vakje in. Ja, opnieuw beginnen, het blanco vakje dus. Goed, laatste vraag. Democratie of dictatuur? Ah, een onderdanig typeje. Ik voer de vragen in het systeem. Hop. Tikken, hartstikke idee. Enter en klik. Kan even duren hoor. Ja, bijna. 3, 2, 1. De uitslag! Seske! Hoe zeg je nou ook weer zo mooi in het Fries? Het had net door. Het haalt net oer, inderdaad. Maar gefeliciteerd. U bent door. Ik wens u veel geluk. Volgende. Nou, loop wensen, dan moet je hier even kunnen zitten en we zo opbellen terug je ruislieders. Hé, zwaag je nou eens poffen nog eens keer dat die klot over zijn bek had. Pas op je spul. Hey, pst, hey. Hoeveel gasten van die roze wil leven? Nee. Die krijgt van mij. BTW vrij, wist wel.
Ik kan er meer verrijzen zonder BTW. Verkeertruc? Nee, weer. Alles zonder BTW. Sjoch, je. Ik heb van die Biscard 2021 lollies. Sjoch je, Bijke. En deze superleuke cap in leuke kleuren. Deze Biscard 2021 stickers. En deze superleuke Biscard 2021 pennen. Deze fan t-shirts van Biscard 2021. Deze superleuke sjaal van Biscard 2021. Deze mini portemonneetjes. En deze superleuke agenda's van Biscard 2021. Deze superleuke bellenblaas van Biscard 2021. Deze lekkere chocolade van Biscard 2021. En tot slot heb ik deze superleuke Biscard 2021 ierkalender met pikante foto's van die CEO in verschillende poses. En eventueel kan ik een foto van jou laten zien en al laten drukken op een paspartout. Of op het nachtkastje als oorteken on Mother Earth. Nou, sis het maar. Nou, sis het maar. Nee. Die krijgt deels van mij. Maar sis, hoeveel haast er van die roze wil leven? Krent. Sorry. Voor het wachten. Und? En? Nog bezig. Dan nemen wij nu mooi naar de Shuttlegate. Op naar een nieuw begin. Dein neues Leben. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Today we will fly to planet 902. The travel time will be approximately 3 days and 5 hours. The current temperature on planet 9021 will be around 11 degrees when we arrive. We wish you a pleasant trip on our spacecraft and a promising stay on planet 9021. Before we continue, I'd like you to ask to pay attention to our CEO of Biscorp 902, Tineke de Moon. Tierenwolken. Bij de eerste vlecht van mijn organisatie Biscard 2021. Who will share a few words with us and our crew who will demonstrate the safety instructions. We can dance if we want to. We can leave your friends behind. Cause your friends don't dance, and if they don't dance, well, they're no friends of mine. I say we can go where we want to, a place where they will never find. And we can act like we come from out of this world, leave the real one far behind. And we can dance. Kisses voor jou al. Nee, Jim binnen geweldig. Ja, love you. Leefde. Ja, kleer. Welkom. Tieren welkom. Bij de eerste vlecht van mijn organisatie Biscorp 2021. Al heel betiet wist ik dat dit mijn levenswerk worden was. Doet ik op een snelheidsmoment op de radio Frank Sinatra jaren. Fly me to the moon, let me play among the stars. Gong dit om mij en nou stenen wij hier. 15 jaar later.
Bisschop 9021 is de organisatie die hem de allerroene jaren dwaande houden had en erin slagen is om opnieuw te beginnen. Op us onontdutse nieuwe planeet. En Jimme, de eerste generatie bissers, binnen de lukkigen om mij us opnieuw te beginnen. Op te borken en nieuwe vriendschappen te sluiten. Ik hoor op van praten. Het is tijd om te gaan. Ik wens je een geweldige vlecht en naar onderkomen taal leven bissers. En takkenmeer sjoch ik je me weg. Dan gaat de laatste vlecht, moi, naar Jimmeta. Een behouden vaart. Auf Wiedersehen, au revoir en tjen. Attendant crew ready for takeoff. Get yourself seated. Push the button if seated. Thank you. Welkom. Bienvenue. Welkom. Wel super dat je me de hele nauwkeurig verzint. Een beetje spannend is wel, maar zo'n spanning, hè? Hou je de riem al je vast, stek je tong omheen. Slag het het er. Mooi. Schön. De handigen wij jou nou even oer aan Sarah. Zij zullen jou emotioneel en technieks begeleiden tot de reis hinnen. Tiergetank, Nienke, Jan. Lief mensen, het is altijd even wennen. Als ik in van wat Weststad en het onbekende omgaan. Gelukkig gaan wij 3 dagen en 4 voeren om los te komen van uw gewoontes. Van dat wat Weststad. En na deze dagen zijn wij voor de poort van de nijleven een nijbegin. Tijdens deze reis hebben we echt je hulp nodig om op het goede plak te komen. Area 9020. Geen nieuwe eerde. Stuurkracht en een beetje fantasie binnen daarbij de belangrijkste ingrediënten. Emotie en techniek komen daarbij vrij en bij in orde. Voordat wij beginnen, moeten we de stoel draaien naar achteren zetten. De meesten op de eerste riegen horen krek als de vaste meesten alleen de 3 minuten dwan. Is het slagen? Goed zo. Hoe gaat het met de zenuwen? Alleen is de spanning. Zeer schön, hè Jan? Ja, schön. Dan ga je me allereerst stuur van je. Pak het maar bij. Houd maar stevig vast. Maar nog net op de middelste knop drukken. Tijdens deze reis moet je een baan om Jupiter heen. Het moeilijkste gedeelte van de captain. En daar kunnen wij wel wat hulp bij broeken. Bijsturen. Ik kan het wezen dat wij tussen Mars en Ster maar nummer 8 nog een 3 4 4 1 2 3 1 1 BMZ een ruimtepoenmeuze zien komen. Deze had net van lucht. Onder het stuur rechts zit een wiezer. Als we deze naar jou helpen, ontstaat er een flitskugel. Hoe meer wij afzitten, hoe vrijer het paard wordt. Alles op 9 teken. De middelste knop is de genadeklap. Deze kan maar 1 keer gebruikt worden. Altijd op een teken van uw strijd op het koude woord toet. Dus je terug zitten of toeten kan heel gevaarlijk zijn voor ons allen. Je willen dat ik per direct via de sluis moeten begeleid. Auf Wiedersehen. Of toch niet? Verder kan de orenwiezer helpen om de richting om te gaan. Mocht het op de roenwei van Mercurius naar Venus allemachtig druk wezen. Genoeg praat. We gaan los. Zet jouw stoel in de vrij. Loop de neetrem die je met de hand betin je op on. Draai de sleutel om. Goed zo. Op 5 seconden gas naar 10. Op 0 naar 20 à 30. Ont jou file dat wij loskomen van de groen. De captain zal via de begeleiden. Ik wens ik mijn heel noffelijke reis daar. Dear passengers, this is your captain again. We are ready for takeoff. Flight crew, please take your seats. Are you ready for takeoff? Put on the danger light. Engine on. Check. Here we go. 10, 9. Hold your horses. 8, 7, 6, 5, up to 10. 4, 3, 2, 1, 0. At mission. At the 20, 30, and we have a lift off. We go to 20, 10, hold it,
space engines off. Thank you. Wat fijn dat we las willen. Ik zie wat trenden. Oh, het is ik prachtig in die opnieuw te beginnen. Zij is dat, Sarah. Dank voor deze geweldige begeleiding. Wij hebben van je een prachtig programma gesteld. Uw twee hoesenmuziekers, Freek Vonk en Jana Vrin, zullen u meenemen op de manier van Libyen op de nieuwe planeet. Biologie en sociologie. Zodat wij ons hier en al goed favoriet zetten kunnen op Area 123. Schön, schön, schön. Applaus. Ja! Dank, ja, te gek. Een hier naar je om jou. Het is om hier en al lijp van te winnen. Ik word er lijp van, echt te gek. Ja, zoals je in de brochure al lezen hebben, hebben wij de oriëntiering onderzoeken naar Area 123. En hoe er staat een dwarsom mogelijke, toch werkenbare vrouw te meiden in het gebied die het al bewennen is. Hoe doen je dat? Dat doen wij. Machtige creatures, wonderlijk, in de lijp. En vrolijk, bizar ze vrolijk. Echt gek! Ja, dat doen je ook terug keer te werken. Alleen de zaak kunnen wij bijgelijks jouw huis nabouwen op Area 123. Kunnen wij die hele omjouwing naar uw gewoon omzetten en hoe je hem neer te missen. Wij van Biscorp 123 binnen een mooie keerwerking met haar en omgaan. Van het respect voor een oor. Een oor helpen en een oor in de verde litten. Inclusie. En uiterste hebben een bijzondere kleur. Oh man, dat komt, hebben wij ondertussen, toch de strijding die de planeet aanhoudt, totdat zijn haren onlastig iepen en bleed overal toch, hè? Deze strijding is zo'n van groen van Area 123 en is weer zo'n van de bewenners. Machtig, een win-win situatie. Hoe bedenk je dat? De natuur, machtig, bizar lijp. Het is onderzoek naar de sociologie van Deze bewenners binnen echt bizar bijzonder. Ze kennen geen geweld, ze gaan neerruisen en stellen voor me hoor, vind ze oneerlijk. Verder dingen ze alsmaar in hoor en Hanja ons begroeting, dat vindt ze niks. Bizar! Echt te gek! In de lijp! Correct. Verder, zullen wij? Sorry, maar ik moet even zien brekken. Het is nog gedroogd tussen Mercurius en Venus. Dat het helpt, snoffel ik wezen. Dankjewel. Oké. Mocht het misgaan, houdt het net alleen on ons captain. Sje, nou ja, het stuur erbij en draai de kei maar om. Dear passengers, we have a slight problem. We have to maneuver between huge stones and dazzling stars. You could help us. Fasten your seatbelts, turn on the engine, lean with us. To the left. Lean, come on. To the right. Very good. Left, lean left. Also put on a direction indicator so the satellites around us know where we go. Right. Yeah, hold on tight. Left, right, left. Very good, very good. Left, right, left. Wow, very nice. Faster. Left, right, left. It looks like a workout. Left, right, left. Brake, brake. Oh no, stop the engine. Turn on the safety button. Push the red button and stop the engine. Stop it. Red button on. Wat is passeerd? Sarah, wat gebeurt er? Ja, de rotsblokken en de satelliet ontwikkelen kunnen. Maar er zit nou een heel groot ruimtepuntmeester van de shuttle. Er komt een heel groot ruimtepuntmeester op ons aan. Houd de wiezen vast. Op mijn teken zitten wij een luchtkogel op hem aan, zodat de sterren en verblinden zullen. Oh, niet zo schön. Ben je in de kleer voor? Jan en Nienke Ekler? Shit, ze voelen in mijn kinnen, shit. Dear passengers, you have to shoot faster. Hij komt op ons aan. Help! Nee.
faster. Ben je klaar voor de genadeklap? De dood? It's time for the dude. Now. 3, 2, 1, dood! Volgens mij is het slagen. Wow! Goed werk, alliëren. Ik bin kotsk. Wie dit de laatste hobbel? Area, nog geen 20 is in zicht. Zo snel? Ik heb het gevoel dat wij nog maar 15 minuten onderwijs binnen. Ik ook. De kreeg van een fantasie, daar komt het nou echt op aan. Dear passengers, we will arrive on planet Area 9021, now called your new home. Please put on the safety button. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. We've landed on planet Area 9021. Congratulations! The whole crew of the Biscorp 9021 wants to thank you for your trust in our company, and we wish all your dreams may come true. A new start, a new life. Ik ga niet met dat hekje wijbo. Mocht u hem nog emotionele hobbels krijgen, dan kun je hem de helpling skillen op 112. Ik ben altijd bereikbaar. Voor nou een heel mooi nijlibbend aanwezig. En dan draag ik je nou heel wel uur om Nienke en John die je me in de kunde brengen te zullen van je nijwennemjouwing. Graag net ontjen. Tegen dank, Sarah. Dat is geweldig. Ja, schön. Ben je ook klaar om de nijvrouw in te stappen? Dein neues Leben zu ermachen? Ik ben er door. Auf in der Tour. Republiek van harte welkom op het bouwplak. Zoals je me zorgen, ben we hier comfort alle uitspraken van het Biscorp 2021 ministerie van Landbouw het ontslag om het eerste zuiveringssysteem van Area 2021 op te zetten. Het is toch zo'n jong? Een heus systeem monteren. Green Eco Shit zuiveringssysteem. Je hebt hier op een heel bijzonder plakje. Dit was het eerste onderzoek op deze planeet. Wat is apparatuur de hele tijd onderzoek tot dit plakje. Alle meters sloegen hier op hol. Wij wisten dus dat het een heel wichtig stukje groen was. Ja, heel wichtig. Alleen is het wij blauw toen wij de eerste kwam dat de CO2 meter wie niet het hut klonk. Heel dat van ting, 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 wie, ting, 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 Wij zijn op slietkam om meter het groene te gaan en te zeggen wat de meters dan doggen. Dat was net weten. Ze gingen heel net zo van ting, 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 Dat willen mensen wel weten, denkt mij. Dat dacht ik. We gaan zien hier waarom we het hier. Een hele lange tijd voorop Zie je hier dus? kwamen de eerste mensen ongeveer op dit plak. Wow, dit is awesome, jongen. Die mensen gaan alle kanten op. Sjoch, wat zullen we met kunnen? Vet, zijn lijf. Ja, sjoch. Het is een hele bijzondere functie waar we in hebben. Precies, op dit stukje veld is er een grote concentratie CO2 in de groen en in de lucht.
Ik vind het natuurlijk weer heel lekker. Wow! Wow! Zie je dat? Zo, daar rent hij. Alleen. Dit is super mega vet awesome lijf. Wow! Het is inderdaad wel heel bijzonder. Maar wacht. Zo, wat hij nou toch? Zit er nou te skieten? Skieten ja! Gewoon in de boetenloop! Hou een meesterbos is dat! Ja, wij hebben dit Indië al nee mij maken. Dus bijzonder. Is het zekers? Nee! Er komt nog in! Dit is misschien wel de mooiste dag van mijn leven. Ik ken het net horen, Jara. Ik ken het net horen! Maar, er komt een hele groep aan. En alle jaartjes zei... Schieten ja! Waar Zo. Die ene komt de oren en die twee toch mijn hond zo'n. Verk. Ik ben Sagrad's kort. Mas verschil wat wij alle keer voelen hebben. Zonder die weer. Workstone attack. Het is... Wat is dat? Het is de CO2! Mijn hand, Verk. Mijn hand. Ze werden blauw! En mijn... Met een blauw! Auw! De CO2. Het komt dus kant op! We moeten hierbij! Ik vind het nog zo goed. Elfvier paroer. De blauw zegt zo bij Elsta. Het goed als dat goed wezen. Het hangt soms maar zo maar wij moeten net tijd op de blauw zorgen. Wij dachten dat alleen nog alleen maar de slim maar de C2. Vimmer, kom op jong, tinkel in asem. Asmi? Azemus. Asmi? Geen Asmus. En samen bezoeken binnen wij hier conform alle uitspraken van Bisschop 023. Ministerie van Landbouw derm hutnonslag om het eerste rechtssysteem van Erwin 023 op te zetten. Riool. Maar dit is een high-tech, super green, eco-water waste treatment facility de Max en lawyers zult de slag om alle CO2-uitstoot op te vangen en te vernietigen, zodat wij die normaal die hebben kennen, dan zullen even maar in het rechtssysteem. De eerste stap is vrij logisch. We beginnen hier namelijk met het samennemen van de ontlasting. Waar meer van dit soort huisjes de Els in behoefte zien dwaken. De poep en plastic, maar die vangen wij hier nog een paar keer op. Klinkt als maar is dat ook. Veel mensen dat ook. Waarom weet je zo veel? Precies, volle plastic drospielen, want ik is de vast afvielen. En dan komt het jaren! Precies. Als het trospet is, komt alles uit het huisje in de wijze te lonen. Van u daar die alles skiet. En opvolging trouwens high-tech, super eco-friendly collection of the buis into-ground system. Dit is even Sjen. Ik lid even Sjen. Draait.
is boekjes het Nederland, oké? Het klopt niks als wat mij betreft nog een ketting als nodig is. Maar Chantal die hier zijn dat Chantal moet de baas wijzen hoe wat hier komt staan, maar ik ben de baas hoe het hier komt staan. Doe iets waarom dan die misselijke figuren en zorg er weer voor dat ze in grill komen. Wat direct vernederd is. En je zus maar dat op Els bouwplak en op R20 iets mis kan gaan. Maar tot het betrouwbare team wat we opzetten uit de beste mensen van planeet Mother Earth. En indien ik een peer van de oorspronkelijke bewoners komt altijd alles goed. Ze moesten wel. TF, ik wil TF hier aan. TF! Sir, yes sir. Alles mooi hè? Als ze maar luisteren. Ik denk dat we wel zo'n beetje alles gaan hebben. Noffelijk dat je hem even voor in de sham wat vooruit komen nog steeds mooi op R023. En we hadden oorspronkelijk inwoners. Trink, der Schule geht's in. Blinder, letten wij maar rap naar schooltag in. Zak en Joosjan hoe het nevens de laatste regels van het rond te volgen past onderwijs van Biskarp 023 ministerie van Onderwijs lezen we op area 023. Es ist so schön. Ben we daar super schlimm. Daar had Biskarp 023 dus al tacht. Wij hebben alle de allerbeste positieve resultaten van Mother Earth mitgenommen naar hier. Ben leren en studeren. Zo schlimm. Volg juist. En waar wit, komen we echt nog wat Aliens om mooi in de keuken te komen. Oeh. Shortcut? Slim. Wow, krijg echt juist de weer, hè? Goed getroffen, ik vind het knap. Sehr schön ding. Journalist, hoe wil die daar nou een badje winnen? Kijk Aliens, die doen echt maar wat. Vrij onderwezen. Als dat maar goed gaat. Lokker als je bent daar om ze de ding goed uit te lezen. Dat zit er net zo pedagogisch en didactisch zit, hè? Helemaal net. Maar goed om te weten is dat dit de officiële begroeting is van de Aline. Het budget? Hallo lieve vrienden, het is wel zeer schön om dat je weer te zien. Echt een man van taal, hè? Gin nu het is of ze haar zeer doggen. Op het schommelje naai dan. Je krijgt gewoon zin om lekker te schommelen. Nou, zeg, daar is juf Bente. Die juf weet jou Ben bij in de klasse komt. Goedemorgen, Ben. Welkom. Deze vrouwtje bekend zich nou al. Goed geeft het haar over schommelen. Vingers waren zoals schommelen jet had. Juf. Fenna? Ik heb gedreamd dat ik in de speeltuin weer en twee jongens die winnen op een wip en iets die onder de draai en toen ging wij op een wip en wij winnen echt supergoed. En als ik op het schommel zitten? Nee, dat klopt net. Saskia? Ja? Wat wist je over schommelen? Ik denk dat schommelen echt heel vet is. Kies er op schommelen, maak op steen, als een hingen, als zelfs een slingeren. Hoe komt het daarbij? Op, sokkelbooien! Daar hebben we als examen! Fenna, rustig. Zo doen wij dat dus net. Schommelen is een hele intensieve sport, die alleen nog dienwerken in optimaal formaat. Dus daarom eerst de theorie, dan de praktijk. Vorige weken hadden wij het gewoon over coördinatiestelsels. Daar kunnen nog wat even uitlezen. Saskia? Ja, x is y en y is x. Complimenten voor die enthousiasme, maar het is net goed. Waar? Haya, doe misschien? De x luidt plat. Heel goed, Haya, maar waarom? Omdat er omvallen is.
Lieke als 10 hutjes. Nou, Brechtjes, dus doe het dan maar. De X en de Y binden de assen die je broeken om een tabel te matchen. Iemand rocht en iemand plat. Als je van de Y een haasletter matje, krijgt hij onderom een stokje. Dan weet je dat de Y de rochte as is en de X de platte as. Dankjewel, Brechtje. Correct. Nou haak je de stien onder... Dat is een vraagje wat ik niet straks in de sign. Onder een touwtje. Als ik de stien een trouw jou richting Jimme, waar gaat er dan heen, hè? Mien hal. Wat? Tessa, vrouwtje. Denk je nou weer dat zo op deze manier de keuze van het skomje leerst? Goed, let op. Hoe komt het dat de stien net voortvliegend? Door de wet van Christian Huygens weten wij inmiddels dat door meerdere factoren de stien naar het onderste punt werkt. Om daar de krachtenbouw te komen en de energie van de stien op zijn nulpunt komt. Fout, Brechtje. Wij leren de ding op de manier hoe wij daar beneden ik dienen. Het ministerie van Onderwijs van Bisschop 2021 had ervoor zwaar dat de oorgang van het onderwijs tussen de planeten seamlessly naadloos werken. Dus geven wij net iets van een soort kwakzalver die krijgt wat leuks betocht had. Ik schreef gewoon de standaard formule op. Maar deze formule schijnt beter en makkelijker te wezen. Ik schreef de formule op zoals het in het lesboek staat. Punt. Jim schreeuw het maar oer en praat onder wiels mooi. T0 is 4 keer de wortel van L gedeeld door G. Keer de integraal van 0 tot een half pi. Van t phi gedeeld door de wortel van 1 min sinus kwadraat. Van een half theta 0 sinus kwadraat phi. Maar als je goed kijkt, dan zie je de integraal dat phi loopt van 0 tot een half pi. Dus is de integraal van een functie van theta 0, zodat na substitutie van kleine k voor sinus half theta 0 de formule drastisch vereenvoudigd kan worden. Tot 4 keer de wortel van L gedeeld door G vermenigvuldigd met hoofdletter K als functie van kleine k. Binnen je vragen hoor? Mooi, keer wij terug. Ik denk dat wij dat wel kennen. Maar wij zijn koppelskommel. Hoe komt het daarbij? Vanzelfs net. Dan wist dat nog heel dan net wat waard als je skom hebt. En dan komt hij in wien opstappen. Als wol? Nee, juf. En dan nog maar net te spreken hoe het al stappen. Die enthousiasme is heel goed. Fenna! Is heel goed, Saskia. Maar het komt hier nog eens een keer duur te steen, Vanke. Ja, juf. Van die schommels, dat bent net Jim schommels! Ah! Dat bedoel ik nou, levensgevaarlijk. Maar het zegt hier zit alsof zij het al koenen. Don het raar, de zorg dat zij er niet van kennen. Die Ian hing het onder ons zitvlak en de oorst niet te boppen op. Maar het zegt er toch zo dan een gevaarlijk uit. Moet ik nog eens een keer het filmpje van de Famke en het schommelsje laten? Nee, niet het filmpje. Dat dacht ik. Leren en studeren. Leren en studeren. Dan pas spelen, reflecteren. reflecteren. Precies. Dan geven wij nu verder naar het laatste onderdeel, de allesprong. Had er in eerste instantie rekken maar, dat is maar een seconde, als een per milliseconde de tijd is om te landen. Had als kind het om die enkels beet te pakken. Waarom zou je die ankels beet pakken? Dat hier ik een sjoen, dat doe ik het ikkers bezorgd en toen ik ook zo. Veel! Zelfs goed. Mas die dus starien aan impact. Als het afspringen los, leest iemand los en brengt zijn ellebogen via de binnenkant van het touw, naar voren. Als de ellebogen er haast doorheen is, leest de orenhond onmiddellijk los. Een hondenvesthouding kan donders-gevaarlijk wezen. Dus maak je plan waar dat springen los. Tarieting is dus heel wichtig. Als van de schommel sprongbist aan profiel. Als van de schommel sprongbist, zwaart je dat bij het landen die knibbels goed borst en dat is de hand in een hoek van 90 graden vooruit strekt voor de balans. Somtijden, als die voeten de skok net omkunnen, kan het lieke goed op die knibbels vallen. Net vrijwel als wiemel je in de loft. Dit keer resulteer je in een minneval. Vragen? Nee, mooi.
Mooi je nou al hier de stoel Wij springen aas van de tafel in de loft en als wij tel komen, bogen je wij tussen de knibbels en stekken wij ons hand in de hoek van 90 graden fruit. Vader ballons. Vader ballons, ja. Doe maar, pikker op een del. Nooit wij het stommen al je leert hebben, je wij aans naar de schommel staan. Maar wij rennen samen hier net raas in de klas uit. Wij maken gewoon rijden van 2 bij 2. En je rennen rustig achter mij om. Want de orenklas hebben we nog gewoon les. En je haal je straks een onverwachts oor. Maar als je het nou al uit, is het toch net onverwacht meer? Zo, onverwachts hè? Dat is kindermishandeling. Ja, inderdaad. Nee hè, dat is een begroeting. En dan wil ik graag 2 rijen Sjen. Leren, leren en studeren. Leren, leren en studeren. Dan pas spelen, reflecteren. Dan pas spelen, reflecteren. Leren, leren en studeren. Dan pas spelen, reflecteren. Leren, leren en studeren. Dan pas spelen, reflecteren. Leren, leren en studeren.
volgens mij ben je alleen wel een beetje verliefd op dat juffen. Ja, Jan. Nou, laten wij maar afwerken. Ja, wij hebben als monoliet op de taart namelijk nog een heerlijke show gesteld om deze kennismaking af te sluiten. Daarna ben je helemaal op de hichte van het Heilen en Zeilen op RGA 9021. Op naar Ad Efree. En dat welkomstcomité. Moeten wij nou wel opnieuw deze repetitie doen? Doe het nou alle jouw spellen eens een keer goed te houden. Man. Amateurs! Als Stoding tekst nodig is goed, kist Ad. Ja, maar die leuning in mijn oor, Frey. Tony is mijn oor. Geef voort. Achter de desk. Rug steen nou een keer, Recht! Netjes. Kreas. En net drukken. Wacht je. Drukken als ik de vraag stel. Ik zit tussen dwan. Nee, ik en jij. Hebben we doch correct teruggenomen. Dat wie in oren. Dit ha ik bedacht. Ik hier het idee. Ik hier het idee van deze vraag. Ik zeg het voor mij. Ik voel het te eigen je. Ik moet shinen. Ik moet het moment pakken. Ik wil de hele show. Wat gênant. Look iets on. Dianne. Waar is alle joukers, Polymezes? Dianne nou weer bleun. Dit shit er toch uit. Het ligt van 2 greenscreen. Look iets on. Look iets on. Waarom toch wij het voor God's sake? Yo, guys. Als flex on the caps? No. Well, Frey, let it gaan. Het publiek moet zo min mogelijk maar haren identificeren. Haren net wezen willen, maar us wil wezen willen. Ze moeten dit nije leven om Jeremie, zoals wij dat je makken hebben. Ze moeten je wezen willen. So, go on with the show and dry your tears, okay? Chop chop! Maar het ziet mij die vette klauwen om mij. Ben! Relax, girl, and do the job. Maar ik viel een streeling. Ik weer blauw, denk ik. Ik moet douchen! Douchen? Daarna je bewoners komen de studio in. Vrij! Hoi, zou jou deze super lekkere Whiskard 2021 chocolade willen hebben? Kom maar, mooi. Welkom. Wat geweldig dat je er binnen. Hoe wil je me daar ontmoeten? Een mooie kennismaking horen bij een nieuwe area. Dit had Biscorp nog een 20 geweldig dier, hè? Sis dat wel. En we hebben nog wel zulke leuke kandidaten in petto van je. Dat je hem dadelijk in de kunnen komen zitten. En zulke leuke kleren. Dit zou ik zelfs echt wel hebben willen. Waar was het bij? Yo. Wat very nice dat Jim er binnen, people. De show Biz Show gaat dadelijk beginnen. Camera 1. Hij loopt. Camera 2. Loopt ook. Ze joggen vanuit de ierde mooi naar deze show. En het is natuurlijk wel zo flex als je hem lekker mooi doet. Dit is clap, right? We gaan dit even terugnemen. Clap! Dat kan hullen, vooral do, there. Clap! Goed zo. Lieve meisken, lieve gasten. Wij wensen je een heel soort nog te. Een heel soort witte in India. En mooi de beste winnen. Zet me op toppers. Wij gaan je kleers in. Hier, achter het doek. Clap! Hallo en welkom bij de Show Biz Show. De grote Show Biz Show, doe je ze bij. De grote Show Biz Show van lieve stonden bij. De Biz Show. Wow! Wij binnen Ad en Frey. En het welkomstcomité. Maar
waar is de beste? Deze keer zullen we zien hoe deze twee teams zich opnemen voor deze programma. Hockeyteam wint het meester U's, de Mees. Alleen maar zin van Mother Earth. Boring! Pak die second screen er maar bij. Je hebt vanzelfs al een keer de Rutte Show Biz Show app Kahoot op je device in. Klik erop en volg je de volgende code in. Als je hem dat doet, kom je hem in het programma. Lekker mooi spelen met deze twee teams. Welkomstcomité, let's go, go, go! Jouke spoelmens, die rug zat zich verkeerd om. Denk onder een pencil. Het publiek mag net maar haar identificeren. Ons hebben wij de stikstof van de knikker. Volkom. Prachtige, fjouwe, heerlijke, hettelijke, lijpe, leve kandidaten. Team Ian. Stel je zelfs maar eens één keer voor. Hallo, mijn naam is Alleen Peter. Mijn hobby's zijn ijsziekje en veel jeppen. Ik studeer bij juf Bente en werk. Hallo, mijn naam is Aline Petra. Ik studeer ook bij juf Bente. Mijn hobby's zijn friske hinders rijden, dumkes bakken en schoonmaken. 6 uur eten op tafel. Dankjewel, Peter en Petra. Team 2, stel je jezelf eens een keer voor. Net zo beskieren. Stel je maar voor, on elke nieën. Aline. Helaas, fout. Team Ian heeft een punt. Dat is even gespietig. Wij gaan dadelijk terug naar ronde 2. Gewoontes. Vraag 1. Hoe begroeten wij een waar op Mother Earth? A. Slaan elkaar in elkaar. B. Joggen bij een waar wij en sissen als een slang. C. Ellebogen. A, C. Ja, C, dat is goed! Vraag 2. Wat is normaal? A. Man plus vrouw. B. Man plus man. Vrouw plus vrouw. C. Als toch nog. Zwullen, het kan al hier. Liefde. Love it. Blauw. Dat is fout. C vanzelfs. Punt voor team 2. Wij gaan even naar de tussenstoon. 2 voor Ian. En team 2 weer 0 punten. Na deze spannende ronde gaan wij verder naar de volgende ronde. Zo'n 10 uur ondersteunt Biscorp Area 2020 om de vrouw beter te maken voor ons allen en iedereen. Ze hadden wij net dezelfde fout hoeven te maken, ze hadden wij dat op Mother Earth hadden. Biscorp 2020 had daarom een nieuw onderwijsprogramma opzetten, wat voor alle inwoners toegankelijk is. Daarnaast is mijn type van Biscorp 2020 het GES-systeem opzet, om de uitzet te gaan voor een zoene levensomjouwing. En werkgelegenheid op Area 2020. Dit had een soort vertuten die. Dankzij jouw type en het Biscorp 2020 fonds kunnen wij mij dit belangrijke werk teruggaan. Dank. Prachtig werk. Volgende ronde. Ben je hem de kleervaart? Vraag 1. Hokker bist blaft. A. Een hoen. B. Een ree. C. Een trump. Wat een leuke bismeesken. Inderdaad, goed. A. Een hoen. Punt voor team Ian. Vraag 2. Een iepenvraag.
Van hokkerbist is de hoedskleur aquamarijn. Sis het maar. Oh, team Ian. Oh, Aliens. Ja, dat is goed! Door de streng van de Ieren, CO2 nemen we dat, worden Aliens blauw. Oftewel, aquamarijn. Grappig. Dat is de natuur, Jo. Wonderlijk. Ja. Jij en dat, het is de hoorn van Hessel. We hebben nog tijd voor één vraag. De vraag is, welke crisis die het grootste op Mother Earth? A. Klimaatcrisis. B. Stikstofcrisis. C. Yield. D. Discriminatie. A, B, C en D. Dat is bijna het hele alfabet. Heel erg knap. Interessant. Maar net goed. Team 2? Inderdaad, goed. Centjes. Centjes. Doe je. Centjes. Het is wel duidelijk wie er mij de centjes van teruggeeft, toch? Maar wij, de gouden envelop. Ik mier bijna in mijn broek van de spanning. De winnaar van de show Bishow is team... Spannend. Team... Nu de strijd die in de studio is strijden, gaan we naar Vincenta, die misschien bij die verder doorstiet. Wij staan bij nummer 3. De thuiswinner van deze week. Gauw ombel je, Shannon de thuiswinner. Nou, wat leuk! Wat een verrassing! Van hartelijk wensen, mevrouw. Jou binnen deze week de thuiswinner van de show Bishow. Waarom speel je jou eens mooi? Wat Fons. Oh, zij doch. Zulk geweldig werk is zo belangrijk dat dit terugging bloot. Wauw, prachtig. Dankzij mensen zoals jou kan Biscoot 2021 Fons dit soort van werk terugzetten. Nou, dat vind ik ook. Hartstikke mooi. Dan heb ik hier een prachtige bokaal van jou. Wauw, geweldig. Jeveur, ik zo blij van. En dat stuk samen uit de lucht vallen komt. Wat kun je ook maar de prijs dwaan? Die zal ik dadelijk een daalders mooi plakje aan. Hartstikke mooi. Een soort willen er mooi. En dan gaan we nou gauw weer om naar de studio. Wat een show, wat een show. En wat een mooie reacties bij het thuispubliek. Zo authentiek. Voor nu bedanken wij hem zo erg voor het zien van onze show. Namelijk de show Bishow! En wij ben u te eten. Jimme, de Ruud. Die ene vraag weer van mij, hè? Dank Die van ik and have a wonderful stay at area 0. We zijn live, Freek. We maken terug. Lip maar. Ho. Klein uit. Opzokkenbooien. Hup, fut. Melden bij het gastsystem. Hup, fut. Hoi, zullen jou nog een lekker chocolaatje willen? Hoi! Nou, wat een geweldige show hier dat. Wunderschön, und wat zijn winners? En dan brengen wij jou nou naar je huis staat. Stien voor stien een kopie van jouw eigen huis. Zelfs de beltje blomsteen in bloei. Goed bezig.
Wat een huddewerkers, hè? Leren, leren en studeren. Leren en studeren. Dan pas spelen, reflecteren. Dan pas spelen, reflecteren. Leren, leren en studeren. Leren, leren en studeren. Nou, dat gaat er al donders goed aan. Zorgen. Hoi. Soms gaat het nog een beetje missen. Maar wat is het vierde toch mooi, Slageno? Schön, schön, schön. Hier is het dan. Dat nieuwe leven. Dien naar je begin.